Het kunstpunt dat je hier vaart is een onderdeel van de reis, een project in de oorrichting 2018. De plannen jouw stappen naar een groene graad. Staat dwarsums, vrijwilligerswerk, weer een doel hebben, meerskipzin, verbinding, alle zaken die het heeft ons kunnen in de oren het warm in 2018. Er wordt juist zijn dat Friesland in de oren tot 2018 de feestjes hier kwam. De dwarsstuur docht er op zijn eigen manier om mij terug het stek hier te gaan. Ik denk dat wij het heel kwart houden, want het is best een beetje lier. En de fontein spuit ik er erop, dus hartstikke mooi. Ik ben heel trots dat we die opening die hebben gekregen, maar Oets. De dwarfstuin bestaat al zo'n 2001. En de dwarfstuin is een heel mooi voorbeeld, die het viert vooruit van hoe mensen ecologisch voedsel verbouwen kunnen. Want culturele hartstikke, dat is ondertitel Crisscrossing Communities. En hier in de dwarfstuin komen die meerskippen op correct in. En ik ben heel blij dat de kunstenaar hier een prachtig werk maken had. Het is groeisem waar. Ik heb zelf ook een tuin thuis, die is wat lietser dan deze, maar culturele hartstikke weer nogal een bannig putje. Dus al die vrijwilligers die hier in de Waandewest binnen nou uitnodigd om bij mij thuis even het achterstallig onderhoud te doen. Dit is een heel mooi project in het ramp van jaar 2018, want dit bleef bestaan 4 mei 2018 en dat is heel erg belangrijk. Dat zaken net alleen nog in hier een mooi evenement binnen, maar dat ze terug hier in de tijd. Daar is dit een heel mooi voorbeeld van. En ik wil de mensen die hier heel hard aan werken haar graag feliciteren met dit mooie resultaat. En in het bijzonder wil ik Metje Gelsma, want die is een van de mensen die de reis Lutzer uit organiseren, bedanken voor haar werk. En ik zou het op zijn plak vinden dat haar voor haar een applaus So carefully, you hold me close to keep me